Wat gebeurt er hier vandaag? Vandaag zijn de studenten aan het werken aan verschillende vragen die we hebben. Onder andere over wat is de business case, hoe kunnen we de relaties die we nu hebben met onze partners verder formaliseren en in goede banen leiden. Wat is Comfyhand eigenlijk? Ja, het idee startte met simpele plastic handschoenen die gebruikt worden in bijvoorbeeld ziekenhuissetting. Ja. Die werden gevuld met warm water en om de hand van iemand gebonden. En ik vond het een heel mooi idee. Het is heel simpel. Ja. Maar ja, dat kon beter, dacht ik. Dus daar komt het idee vandaan om uiteindelijk een product te ontwerpen wat hetzelfde gevoel geeft als iemand die je hand vasthoudt. En op die manier support geeft, een stukje comfort biedt. Ja, de Comfyhand uitvinding van Denise, dat zou voor jullie als Envinda zijnde een enorme toevoeging zijn? Ja, absoluut. We zien toch de populatie steeds meer veranderen. We zien toch steeds meer, binnen Envinda wonen heel veel mensen, personen met de ziekte van Alzheimer, met dementie, verschillende vormen. We zien toch het probleemgedrag enorm toenemen. Dus we hopen eigenlijk met die Comfyhand dat we de onrust een beetje kunnen voorkomen. En het moet eigenlijk een beetje ook arbeidsbesparend zijn. Wat is een toegevoegde waarde voor jou als student om hier aan mee te doen? Nou, het is eigenlijk gewoon heel erg interessant om mensen en dingen te kunnen helpen. Iedereen heeft een andere achtergrond, iedereen heeft hele andere ideeën. Dus het is eigenlijk gewoon heel erg interessant om te zien hoe je later ook bijvoorbeeld in het werkveld, als je met andere mensen van een andere achtergrond bent, samen zou kunnen werken en allemaal je eigen input kan geven en het eigenlijk samen tot een oplossing kan maken voor een bedrijf dat hier ook echt iets mee kan gaan doen uiteindelijk. Wij staan voor de chemie- en materialenwereld. Wij helpen bedrijven om nieuwe inzichten te krijgen en die ook te realiseren en hun concept waar te maken. En we zijn heel blij dat we het idee van Comfyhand, wat echt een idee was, nu verder kunnen helpen tot een concreet product. En dat dadelijk een heel mooi bedrijf hier in Zuid-Limburg kan ontstaan, wat daadwerkelijk oplossingen in de gezondheidszorg kan bieden. En wat is voor jou dan die toegevoegde waarde van zo'n challenge? Een wedstrijd is leuk, maar wat biedt dat nu echt voor toegevoegde waarde voor jou en jouw product of jouw idee? Ja, we hebben meerdere workshops gehad, waarin we dus verder gingen kijken naar hoe kunnen we market research bijvoorbeeld starten. Wat is het dat ons bijzonder maakt en hoe kunnen we dat in marketing ook verder uitbreiden.